Toen dit schilderij bij ons binnenkwam, bleek het een uniek schilderij. Dit 17e eeuwse schilderij zit namelijk nog steeds op de ouderwetse manier op zijn raam vast. Kunstenaars in het verleden, in de 17e eeuw, spanden een linnen doek op een groter houten raam. En als het schilderij klaar was, werd het uit het grote raam gehaald en op een ander raam gespannen door middel van houten pennen. Deze staat is hier nog steeds te zien aan dit schilderij, door middel van allerlei details. Van de eerste opspanning in het werkraam zijn nog resten van de touwen te zien. En dat is bijvoorbeeld hier, waar een touw in één slag doorheen gedraaid is en waarschijnlijk hier kort afgeknipt is. Tussen de gaten zijn nog de spanguirlandes te zien. En de spanguirlandes die ontstaan door de spanning op het doek waar de draden gezeten hebben, trekt het doek wat meer naar buiten. Na die opspanning, werkraamopspanning, is het doek op het gewone raam gezet door middel van houten pennen die hier te zien zijn. En hier. Al die pennen die zitten nog op een oorspronkelijke plek en er zijn geen andere gaten in het raam wat wil zeggen dat dit de oorspronkelijke opspanning is.